Dit is de podcast van Omroep Friesland. Noordwien. Mesdames et messieurs, pour la première fois en Belgique, la télévision belge est fière de vous présenter le numéro 1 du Rhythm and Blues, Chuck Berry. En dit is Deal 6 van Riege de Bouke-tapes, waarin Bouke Algra van Diba International Concerts vertelt over zijn verhaal en vrolijk doet tournees met de grote artiesten van de Vroad. Ray Charles, B.B. King, de Dubliners, maar ook het verhaal van het festival van de Veenhoop komen verdel. Je hoort het verhaal van drie enorme ego's, Chuck Berry, Little Richard en Jerry Lee Lewis. Maar alle drie had er toert en ik wil draaien tegelijk. Dat wie wel een verhaal. Zeker als je toen Chuck Berry had, of net Bouke. Willem, we hebben iets geleden hebben we het op B.B. King gehad. En Chuck Berry een verschrikking. Een totale, omdat het een stuk ongeluk was. Good evening, ladies and gentlemen. And I shall do for you first a song that I first recorded. Number 1, it was a fairly nice hit, and it went quite high in the American charts. The title of it is Maybelline. Oh, Maybelline, can't you be true? Oh, Maybelline, why can't you be true? You just started back doing the things you used to do. I was motivating over the hill. I saw Maybelline in a Coopsville. Cadillac rolling on over the road. Nothing not to run my V8 Cadillac going about... Als die film van Keith Richards juist zat, dus dan de controversies. Chuck Berry weer een nare, vervelende man. Maar waarom hebben wij de bemoeienissen met Chuck Berry opzetten? Omdat natuurlijk die combinatie hebben we hier zo allemaal. Little Richard. Jerry Lee Lewis. You shake my nerves and you rattle my brain. Too much of love drives a man insane. You broke my will, but what a thrill. Goodness gracious, great balls of fire. En als die drie namen achter elkaar, had Chuck Berry, hij leeft niet meer. Nou jij dat ook eerst Little Richard en Jerry Lee zei. En als laatste Chuck Berry, dan hikken we een penalty om heren. Want die wie in alle opzichten gewoon, hij wie de man. Hij hield de meeste hits, die hand natuurlijk, van die draaien. Maar hij mocht hem net in één adem, maar de rest nemen? Nee, dat moest hem altijd als eerste nemen. Hij moest ik gerust op de poster staan. Hij moest in alle uitingen. En dan belde hij persoonlijk op. En dan, want hij een agent in Amerika, Dick Allen van William Morris. En die ding dat, maar hij mijn nummer zat. Dus en dan... Bellen Chuck Berry op van... Ja, dus hij was goed benaderbaar, Chuck Berry en zij. En soms wij zitten hier nou op een plakje en zei, nou, Chuck Berry komt ook even langs. En zei, wat een allemachtigste aardige vent is dat. En zei, wat leuk en grappen en humor. En een uur later dan rent hij die straal voorbij. Of dan steekt hij die mes in de reg. Dat is zo'n type. En een ego van hier tot Gunder. Ja, boe. Dat hier niet. Maar hij wie legendarisch. Dus ja, wij begonnen op een gegeven moment met de Fats Domino ben we begonnen. Maar de Everly Brothers hebben we hand. En ja, we hebben net hand uit die tijd. Maar de combinatie, wat wij nemen de Legends of Rock and Roll. Dus Chuck Berry, Little Richard en Jerry Lee Lewis. Dat wie natuurlijk ook wat. En we hadden nog een tournees met die. Dus we kregen een militaire operatie. Maar na afloop van het zei ik zijn dik, nou, we moeten nog eerst het gesticht maar eens niet. Want dit natuurlijk een toestand was maar die gasten ik hier. En Chuck Berry wie altijd een pain in the ass. Little Richard wie het enige wat we met Little Richard hier, dat hij met 28 man kwam. Bible readers, hairdressers, security. En dan had hij nog een band. Maar wat voor band? Maar 14 man. Dus dat wie grut. En Little Richard, hoe wie die dan? Ja, wie een fantastische man. Fantastisch beschaafde man. Ja,
natuurlijk, hij had het nichtendom uitgevonden, Little Richard, maar gewoon een hele knettergek, maar gewoon wel heel leuk knettergek. First guest today has been called the originator, the emancipator, and the architect of rock and roll, with hits like Tutti Frutti, Long Tall Sally, Rip It Up, Lucille, and Good Golly Miss Molly. He became a rock and roll legend. Will you please welcome the very talented and always outrageous Little Richard. Now, were you the originator, the emancipator, or the architect of rock and roll? I was all three. Before me, that was nothing. I know that Toilet paper. Shut up. You were the first performer, I think, ever to come out and say, I am a homosexual. Yes, and everybody got mad with me for saying that. You know, I didn't mind telling the world that I was gay. I was gay. And it's nice to be happy. It sure is. I was happy, and I wanted the world to know that I was happy. And I wasn't ashamed. I had been that way all my life, and I didn't know nothing else but that. Dat wij in Los Angeles aankwamen, zat de hele huis vaak op met zo'n pink Rolls Royce, wat we ophel en naar het hotel bracht. En dan ziet hij direct maar met je chauffeur en zei, dat wie Little Richard ik weer. Maar Chuck Berry wie dus weer een heel oud type daarin. Ja, weer een heel oud type en zo. Dus Chuck Berry wie maar op één ding gefocust, dat wie yield. Money. I love the green dollars, Boukie. The green dollars, that's my hobby. Ja, dat weet ik. Daar ben ik het slachtoffer van. Want Chuck Berry hij hem op de grote podiadel zet. Maar daar smijt toch wel gewoon zeer skaaf, volgens mij. Hè? Ja, maar bij hier natuurlijk wel eens ja, als je met Chuck Berry weer dat zou. Als die zei, nou, we doen 10 optredens. Die moeten net een vrije dag hebben. Hij zei, het kost me geld. Spielie. He, dus dan moest wel eens een sidestep maken. Dan zei ze, nou ja, vooruit, dan maar een datum erbij. En wij binnen op een gegeven moment begonnen. Hij wie wel correct als het zei van, nou ja, goed, dat is de deal. Dan die is net een, weet ik was verhaal, ja, die lui die komen net. En het was hetzelfde met Jerry Lee. Ik bedoel, Jerry Lee weer helemaal. Jerry Lee ziet wat te vol onder druk sinds zijn glorietijden. Maar later wie dat gewoon een prima type. Jerry wie wel een van mijn favorieten. Ja, beslist. En toch echt meest bizarre dingen meemaken, toch? Ja, daarom. Maar ik bedoel, hij heeft aan de verkeerde meesken om hem heen. Jerry is nou, het is nou gebeurd met hem. Dus hij leeft nog steeds. Hoe oud is hij eigenlijk? In de 90 of zo? Ik denk dat hij 83 is. Soms. In de 80, Hij heeft al 100 keer opjond. Maar ik bedoel, hij leeft er rustig erop. So shut your damn mouth and listen to the music and be glad you got what you got. I'll sing what I want to when I get damn good and ready to sing it. And if I don't want to sing the son of a bitch, I'll walk. Oh, shut up! You paid your fucking money to get in here. Set your ass down and shut up and enjoy the show. Because you're looking at the greatest talent that ever shit through me there. Hoe komt dat bij die tournees? Want seks, drugs en rock'n'roll of net? Nou, ik wil weer als Little Richard wie zevende dags adventist. Dus die wie zin alles en zo. Dat is prettig. Als ze geloven binnen of verliefd worden of dat ze anti-drugs binnen, dat ben heerlijkheden en zo. Donkere mensen hebben vaak dat ze echt volledig in de Heer opginnen zijn. Dat die Little Richard, de Peyton family, dat ben wel. Maar die Peyton family, 6 broers en er waren altijd 3 of 4 broers ik mij. Dus die is allemaal. Ik zei, dus daar heb ik volgens mij mee praten. Maar ja, goed. Hij zei dat jij erbij en was ik nerveus en dit en dat. En zus en zo. Maar ik bedoel, dat was wel een fatsoenlijk gezelschap. En een geweldige show natuurlijk, Little Richard. Dat hij Chuck Berry net, maar Chuck Berry speelde geen hits. En dan die valse gitaren en zo, maar hij kon net stemmen, hij kon niks. En dan als dan zei ze, nou Chuck, wij zetten gewoon 3 man. Want als hij spelen en dan liest bijvoorbeeld een band die ik, stel voor dat zij nou de Little Richard band, Little Richard die 12 meesken, maar daar waren wel 3
Gigantische muzikanten. Maar die mochten net Chuck Berry begeleiden. Die jongens vonden dat wel graag. Ze zeiden, ben je toch lid erbij? Dat mocht absoluut net. Want? Hij... Wien ze te goed of zo dan? Ja, omdat ze met Little Richard speelden. Of CQ, dat ze daarna met Little Richard speelden. Dat niet. Hij moest zijn eigen band hebben. Hij zei, die hier maar lokaal in. Hij zei, ik leer ze wel hoe ze spelen moeten. Ja, maar ik zei, maar zo werkt dat net. Dus op laatst, hier we Wossen vier, dat we hier een hele goede pianist uit Frankrijk, een bassist uit Engeland en Zweed. Vier hier een wedstrijd, Chuck, die komen speciaal voor die. Hoe vond je hem die trouwens? Hoe kwam je hem daarom? Dat via fans en luide juist belden en zeg maar wat dat spelen. En op een gegeven moment hier erin klikt. Dat wie een goeie, maar dat wie zeer ongebruikelijk, want hij zei gewoon, interesseert mij dat helemaal wat ik moet een bassist hebben, een drummer en nog wat en that's it. En Jerry Lee, hier natuurlijk altijd zijn eigen. Kenny Lovelady en de jongens bij hem en ze had altijd zijn eigen band. Hoe wie die tournees, Jerry Lee Lewis? Roeg of net? Wij hadden Jerry Lee vooral hand toen Phoebe Lewis, zijn dochter, erbij ziet. Maar toen had hij nog een hele foute vrouw, weet je. Die kwam ik maaien en dan hier is de stalknecht, want die range in Amerika. Maar ja, zij wipte natuurlijk de hele tijd met die stalknecht. En dat die Jerry dan weer niet in de gaten. Maar die moest maar, want die voor de security en dit en dat. Maar wist niet hem dat dan wel? Ja, dat is natuurlijk, na een dag is het in de gaten hoe het in elkaar zit. Maar dat... En Phoebe Lewis, wie precies haar height. Wie ik explosief, maar ik hier toch... Als zulke meesken heeft, Jerry Lee, wie de drugs aan het afbouwen en dat soort dingen. Als je die rottige drugs met Jerry Lee... Die maakten hem af en toe stapelgek. Een probleem wie dan? Wij kochten een hele grote klok. Want dan speelde je het vaak in Great Balls of Fire en nog en dan stieg hij in het podium houden. En dan zei hij, ik heb mijn show, die had het dikke beurt. Nee, dan zei hij, hij is 9 minuten spelen. Dus dat is voor een promotor een probleem. En dan hebben de jongens altijd $24, jongen. Dus je moet erom denken dat hij net van het podium afrent, dat je hem net die oeren spelen hebben, wist je. Dus dat wie bij Jerry en hij wie doof. Maar uiteindelijk toen hij die vrouw die met die stalknecht omging eruit knalt hier en Judith Coughlin Brown, dat wie een achternicht van hem, nou, die kreeg die relatie mee, wie dat perfect, want dat wie een lieve vrouw, een verpleegster en zo, die zorgde voor hem en die zorgde ik dat die orenvrouw, die nam zulke zakken pillen mee. Ik weet van Zwitserland en Zweden ging. Say, if you want a Jerry Lee on stage, Bauke, you have to take the pills in your bag. Because otherwise there's no Great Balls of Fire. All right, that's good to go. Rock and roll. And he says, you shake my nerves, girl, you rattle my brain. You're my loving drive a man insane. You broke my will, what a thrill. And then this erased your sweet balls of fire. I let you live cause I thought it was funny. And you came along and you woo, now honey, I changed my mind, love is fine. Girl, then this erased your sweet balls of fire. Kiss me mama, feeling good. Oh, no killer baby. Yeah, let me like I love. Dat weet je geen aspirintjes, denk ik. Nee, dat wie geen aspirintjes. Ik zeg, donder in de marine vooruit, maar het is het risico moest nemen en zo. Dus. Maar dat wie ik levensgevaarlijk voor je. Pak dus, dan hik je interview maar in de cel. Ja, dat soort rare grappen en zo. Dus Jerry wie vol, maar bij die klok en zo, dus dat wie allemaal vol oké. Maar Chuck Berry wie een lastige jongen. Maar goed, die combinatie. Hij trok in Zweden 40.000 mensen, maar al die Haga-volk en dat hele spul, man, prachtig. Are you ready? Are you ready? Are you ready? I'm gonna bring to you one of my friends, one of my buddies, one of the greatest rock and roll piano players, one of the greatest country players, one of the greatest entertainers in the world. Let's hear it for Jerry Lee Lewis! Oh, thank you. Very well, I'm just out of school, like I'm real cool. I got the jump, I got the jump, I got the measure to be alive. I'm a wild one. Hey, baby, I'm a wild one.
Maar die hier nog grutter ego's de oren. En die ene met grutter op het affiche. Hoe ging je dat tijdens optreden? Kon die man wat mij koren? Moest je die man uit elkaar horen? Nee, dat ze respecteren elkaar wel. Maar Chuck Het ziet net bij elkaar in de kleedkamer, denk ik. Nee, iedereen heeft zijn eigen afdelingen. En van tevoren het probleem. Chuck Berry wil altijd. Chuck Berry close the show. Dus Hij was laatste. Hij wil altijd als laatste. En als hij dat net ding, dan kostte dat $10.000. Dus hij wil wel. De billing. Hè, dat is voor de ego's belangrijk. Dus over het algemeen konden we dat wel. Want Jerry Lee zei. I don't want to wait for nobody. En ik zei Jerry. Hij zei: zet mij maar als eerste. Prima, dan ben ik er ook direct vanaf. Dus dat was prima. En toen kwam Little Richard. En ik zei, Little Richard, die Chuck Berry is altijd te laat. En dit en dat en zus en zo. Dat ik van tevoren al telefonisch, toen we de contract maken. Kan jij niet in het midden staan? Jerry Lee is op tijd, dan hoef jij. Hij zegt, Boukje, zo doen we dat. Hij zei, zet mij maar in het midden, want I don't want to wait for that idiot. Dat zei hij wel aan de telefoon. Dus. En hij had altijd een haat-liefde verhouding met Chuck Berry, Little Richard. Maar je mag meer dan dat de tournees die je aardig. maar die traaien, man. Ja. Dus dat moest... Dat had dus vrij lang Dat werken. is altijd mooi. En dan zal ik je nog een ding vertellen. Dat die Little Richard 7 dagen advertist. En als we dan in Zweden zingen. En The Sun Goes Down op Sneutejon. Ja, in Zweden gaat die nooit down. Dus Chuck Berry zei vrees als Sammy. Tomorrow it's my day. Want die denkt, ik pak $10.000. Want dat wist hij net. Little Richard. En dan praten we hier een dominee ik bij hem. En dan zei dominee, we hebben een verschrikkelijk probleem. Dit en dat is zo. Hij zei, kom naar mijn room. Alle gardinen dicht en alles op slot en dergelijke. Perkamenten ding. En dan zei hij van, for money I change the whole world. En dan joeg me $500. Die dominee. En dan kreeg Little Richard een perkamentenpapier dat hij op mocht treden voor The Sun Goes Down. Dus dan wie dat probleem ik oplossen, dan kon hij in het midden van de show draaien. En Chuck Berry miste zijn bonus, die ging als laatste. Okay. And I'm so glad that I know Jesus. Amen. 84 years old, I know Jesus. Amen. That's good. 85 this year, if I live, I know Jesus. All right. It's nothing like Jesus. That's right. Brothers and sisters, ladies and gentlemen, remember, I don't care what color you are. Mm-hmm. Black, white, red, brown, purple, or yellow, it don't matter. Jesus loves you. All right. He made you. Jesus, the Word of God. In times like these, I just stated we need a Savior. You got to remember that Jesus is the Word of God. My God. En zo worden dat regelt, dat hele verhaal. Maar je moest dat al die regelen als het ware. Snitserjongens. Is dat wel eens escaleerd? Dat ze echt lulk wien? Of dat de contracten onder druk kwamen? Nee, of dat ze net meer spelen wonen? Of zo wat heen? Ja, of kon je met altijd nog wel wat... Dat kon altijd wel handelingen. Maar dan mag je haast een diplomaat hebben. Nee, maar dat is zo Willem. Ik ben een ervaringsdeskundige. Dat is het toch wel, hè? Ja, ik ken zo'n nieuwe regering vormen voor u. Snel ik. Zo. Maar toen moesten die mensen in het begin inschatten als persoon. Dus. Ja, nee, maar dat is zo. Zo'n Chuck Berry is even, die heb je in de eigen zin. Ja, daarom. En dat is mijn Jerry Lee en Little Richard. Dat zijn reasonable people. En daar kan je van mij praten. De meesten die eromheen zitten, zijn de bandleden en dergelijke. En Phoebe Lewis. We hadden vroeger een jongen uit Grijns, Rob Akker, die wie mij. En dat wie ik zo'n onvoorzichtige, hij denkt zijn werk wel goed. Maar ik zei altijd, door lulstfeest te vollen. En toen zei hij eens een keer in de hotellobby in Stockholm, die verrekte Jerry Lee Lewis en zo en dit en dat. Het is een oude junk. En zus en zo stinkt zijn dochter achter hem. Die pakt een fles, die slaat de kop eruit en die achter Rob Akker aan. Dat soort explosieve dingen krijg ik, vooral met die rednecks, hè, die zijn kort voor de kop. Ja, die jouw geen belit. Liggen we woordpikken. Het komen wel woordpikken weer, komen familie van die werden willen. Ja, bueno. Maar die zal het nooit weer dienen. Dat moest natuurlijk nooit zijn. Er moest altijd een diplomatiek antwoordje aan.
als in Jerry zei racisme en dan kwam Obama als president. Ik ben een groot bewonderaar van Obama geweest en ik hou van die multiculturele wereld. En mij donkere artiesten, de allermachtigste goede ervaringen en zo prachtige kleurrijke mensen en warm en dergelijke. Maar dat moest net zijn Jerry Lee zitten, want die daar net not amused, die regering hier en dit en dat. Ik zeg, ja Jerry, ik bemoei me niet met politiek, daar heb ik geen verstand van. Deep down in Louisiana, close to New Orleans, back up in the woods among the evergreens, still a log cabin made of earth and wood, well in the country boy named Johnny B. Good. Never learned to read or write so well, he could play the guitar like a ringing a bell. Baas van Jim bij het nummer Dick en Dan houdt dit Diba rund en deze toneesdien. Hier een rolverdeling onderling. Dat iemand wat meer de diplomaat weer in de oren de zakenman? Ja, Dick dient natuurlijk altijd de financiën. Dus dat wat heel belangrijk is. Hè? Dick zit dan in de grote buildings. Hij zei, het is eigenaardig. Hij zei, ik zit hier zes verdiepings beneden in een kelder. Hij zei, maar iedereen weet mij altijd te vinden. Hij ziet er al niet mee. Er moesten meestal contant geld hebben. Er moesten net de artiesten, dan zat ik niet allemaal op het bank. Maar iedereen. Dus Dick de centratie. En dat is wel belangrijk. Zoals er wat dust voor op zo'n tournee. En de levensdingen. Dan is dit of dat. Dan moest natuurlijk wel een aanspreekpunt hebben. Dat zei ze in grote lijn. Maar de financiën van de artiesten is net het probleem. Alleen nog als Chuck Berry een penalty kreeg. Dat kost net de bank om uitzien. Dat hoe hij hebben voordat hij optrad. En dan sting je weer te handen wrijven van, oh god, dan hekken wij wat. Chuck Berry ik een laptop en daar hield hij 326 vrouwen niet. En had hij een goed zin hier en zei, kom eens hier, ik zal je wat laten zien. En hij kon over hij is op nummer. Willem. En dan zei de nummer 3 zegt, dan kon hij precies vertellen wat voor vrouw dat wie en dit en dat en zus en zo. En kwam die vrouw je dan echt 10 zo'n toernooi? Nee, want hij hier een verste, Sherry Camp. Zo'n blonde slettenbak. En die wie nog gemeener als hem. Ja, hij zei, Boukie, we love you en Chuck. En ik zei, laat het dan eens een keer kijken als die vent altijd zo vervelend tegen ons doet. Ja, maar Chuck en dit en dat, dus, dat wie ik echt. Daar koest nog zo een film opzetten op die lui. Oh, man. Is dat uiteindelijk wat deerblieden, dat hele idee? Of ben je gewoon verstoren op een gegeven moment? Hoe is dat op een gegeven moment voor je hem eindigen? Nou, als je Willem, dat heeft natuurlijk wel maar dat soort periodes. Fats Domino is gestorven, de Everly's, Don Everly, Phil was al gestorven. Dus op een gegeven moment gaat het wat slow down. Het publiek wordt ook ouder. Dat heeft natuurlijk ik en sa. En omdat het klussen binnen, daar heeft, zoals er een smaak geld om verzint, dan zei ze, nou, dat is leuk, we doen dat. Maar als de markt minder wordt, dan best er ik minder. Dus je let de rock'n'roll wie zo'n operatie. En als het nog een keer dient is, dan heeft het eigenlijk wel pensioen. Maar toen weet ik wel kleren dus. En toen weet ik eigenlijk wel wat kleren en zo. Dus, maar ja, goed. Het is, maar wie de kleren met die man als artiest is, maar het komt eigenlijk net meer op het podium of kon ze het nog vrij lang volhouden? Ja, ze kregen de nodige corruptie. Little Richard, die zit met zijn heup, met zijn operaties en dergelijke. Jerry Lee is natuurlijk altijd in het ziekenhuis geweest en dan Wolf en Net. Dat want dat is zo'n tournee, zo'n Legends tournee dus. Die treien winnen uniek. Daar kan je net Bo Diddley, toen hij nog leefde, bij zetten of een oor. Dat werkt net. De Everly's winnen daar ik net geschikt voor. Dus. Dat wie echt die treien. Maar toen de Jerry Lee steeds ziek werd uit risico dat hij net optreden kon. Dat wie ik wel een overweging om te zeggen, nou laten we die project maar eens, laten we maar eens mee stoppen. So get ready for some good old-fashioned rock and roll. Starting with the man who started it all, Chuck Berry. And on keyboard, the outrageous pioneer and musical legend, Little Richard. Yeah! A second generation star of the first magnitude on harmonica, the daughter of Chuck Berry, Ingrid Berry Clay. So let's rock and roll!
wat ik leuk Don Everly is een paar weken geleden overleden. En dat wie natuurlijk een ongelooflijk, wat een stem Willemsje, die Everly's. En dan jij de insiders, Johan Derks niet een heel verhaal hoor, die had de Everly's er nooit jongen. Ja, maar ze hadden ruzie en ze hadden dit en dat. Nou, het waren de allerbeste vrienden. Alleen Don Everly was de voice en Phil was gewoon hoe ze dingen, de fabel achter, heeft er nooit in de wereld zo'n duo gezien als die twee. Ja. Maar Don was natuurlijk 80% de Everly Brothers. Don Everly. Ja, een lastig iemand. When I love, I get a feeling like I'm traveling through the sky. On the wings of a nightingale. As I ride, my head is reeling, but I don't even wonder why. On the wings of a nightingale. Esther was dus een hotelkamer, de suite, waar 6 man roomservice 22 trays binnenbrachten. Oh nee. S'nachts om een kwartier voor 3. Don Everly. Ja. Hij zegt dat ik net meer uit en zei. Maar wie natuurlijk de hele tijd. Godverdorie. Ja. Ik geloof dat hij voor die roomservice $3600 moest betalen. Soks. En, maar goed, dat wie en ik de jongens. We zitten in het Hilton Hotel en toen mochten ze op die baseballshow, een soort met skunnen die ik nou ik aan heb. Hele dure skunnen weer dat, die van mij net trouwens. Maar, en toen mochten ze net in de Julianus discotheek. Iedereen, Everly Brothers, geen kledingvoorschriften en zo. Nou, dus dat hebben we s'nachts nou in de publiciteit zetten. We hier elke tv-show en elk medium, volpag in de Telegraaf. Dus we hebben die portier door een slagroomtaart gehad en 12 flessen champagne. Want we de beste publiciteit. De Everly's. We hebben wel een leuke tijd mee hand. Don Everly, one half of the pioneering rock and roll duo the Everly Brothers, died Saturday at age 84. Along with his younger brother Phil, Everly's sound influenced generations of musicians, including the Beatles and Simon and Garfunkel. In the 1950s, the brothers were the most successful act to come out of Nashville. Gaan we de volgende keer verder op praten. Jerry Lee Lewis, Chuck Berry en Little Richard. Had ooit wel eens tijdens een tournee op een bank zitten of op bed zitten met het idee van ik ben op tour met de absolute skiernis van de muziek of net? Ja, ik heb in de vorige ding al gezegd wat Little Richard bij mij ding vroeger is. Dus dat heeft toch wat mee. Dat was maar als het op een tour is, dan ben je toch meer met het project bezig en dan de culturele geschiedenis die dan heeft. Dan zei ze, god, wat is dat? Het is natuurlijk verschrikkelijk mooi en wij vonden dat ik mooi. Maar het was natuurlijk ook een business project. En dan waardeert dat wat minder, dan is het allemaal vrij normaal. Nou, ook er achteraf op romsjennen staat, is het natuurlijk wel leuk om vooral deze even die mooie verhalen te vertellen en dergelijke, want dat is uniek. En er zijn weinig mensen die dat meemaken hebben. Welke van draaien bloedt dit langste bij trouwens? Ja, toch Little Richard. Ja, omdat ik een fan van wie, maar Little Richard had de meesten. Little Richard is samen een namme. En daar moest we van die tijd mee hebben, dan was het net. Maar ik zal je vertellen, dat ze hem op het Pinkpop Festival, ik zeg maar neerzetten als retro act. En ik ken het meer, want hij is nou overleden, net Little Richard. Ja, hij is overleden. Ja, ik moet bij al die lui ophouden, want ik bedoel... I want to let you know that rhythm and blues have a baby, and they called it and named it rock and roll. Rhythm and blues had that baby, and they called it rock and roll. I just want you to know that. Are you having a good time? Wah bam do ma bam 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 to the fruit.
Maar die show, die twee drummers. Drie gay guys uit Los Angeles. 3, 4 rednecks uit Alabama. Wayne Cheney en zo. En alle echt die ruwe redneck jongens en zo. En dan staat er een melting pot van zulke verschrikkelijke goede muzikanten. En dan komt Little Richard aanzetten. I'm the beautiful Little Richard. Do you love me? En met de hele ritueel. En dan begint die show. Willem, godverdomme, uniek. Uniek. Unieke show. Echt. Ik heb kleinkinderen, die zijn ook helemaal gek van Little Richard. Omdat ze dat natuurlijk een beetje beïnvloed zijn daarbij. Maar ze pakken dat op YouTube en op alles. En dan zien ze dat, hoe goed dat is. Ja, dat ben echt een showman op die formaat. Little Richard had natuurlijk in die tijden niet de mazzelhand die Chuck Berry hier. Dat hij de juiste nummers... ik kan wereldstellen. Jerry Lee had wel die grote hits maken en zo. En Chuck Berry zeker. Maar Little Richard, ja, dat... Maar ook B.B. King hoor, The Thrill Is Gone en zo. Dus dat heeft natuurlijk zoveel dingen aan mij maken.